Begin juli zal uiteenzet worden met de bouw van 2 appartementencomplexen bij het station in Hurdegriep. Eén daarvan zal bestaan uit keerappartementen en de andere uit huurappartementen. 22 appartementen in Hurdegriep weer misschien wat van te volgen in de verkoop. Maar we zijn er is behoefte aan huur. En toen hebben we daarvoor gekozen. Dus 16 in de verkoop, dat is een mooi aantal. Verschillende groottes, verschillende doelgroepen en 16 in de verhuur. Ja, dat is voor iedereen wat wilt. We hopen natuurlijk dat er wat troststroom in komt. Ik bedoel, er is overal een groot verlet van huizen. Dat is in Hurdegriep net oors. En we hopen dat dit daar een beetje een oplossing in bieden zal. En specifiek voor dit, het moet een plein worden. Hè? En nu is er nog een hoop steen. Maar als je er 2 appartementengebouwen in Delft hebt, ja, dan sluit het echt wat meer aan en dan krijg je ook meer het pleinidee. Dus dat is wel mooi. En dat jouwt de mensen een groter gevoel van veiligheid. Dus ja, voor de mensen die graag rennen willen, dan wordt het echt een mooi plein. En ik vind het echt een prachtig ontwerp. Samen met deze appartementencomplexen erbij. En die wetterpartijen die erbij binnen, die oude IKBM die er nog binnen. Het station wat helemaal mooi opknapt is. Dus ja, prachtig. Nou ja, er zijn ook al verkocht. En toen heb ik ook starten met bouwen. We hebben vertrouwen in het plan. En dus we starten voor de vakantie met het bouwritmeidje van het plan. De plannen voor deze appartementen lezen al een heel skoft op een planken. Sinds 2018 ben ik in het bestuur gekomen. En ik kan me nog heugen dat de eerste vergadering waarin ik beneden werd. Toen weer al de presentatie van de gemeente en de provincie toen samen. Werd die appartementencomplex al intekenen in. Dus ja, en nu is er 4. Maar goed, zulke dingen die kjellers weer is ze dan. En de complimenten voor alle partijen, hoeveel linig iets het toont ha. Ik vanuit Lond, vanuit Montagne, vanuit de gemeente. Dus keurig. Ik wil wel zeggen dat we heel erg blij zijn met de samenwerking met de gemeente Tjerksterdeel. We gaan hier echt wel een plan zetten wat misschien wel lang door had, maar eigenlijk prachtig mooi wordt. En de bedoeling is om het plein uit te maken waar een berg in geïnvesteerd is. En ik denk dat dit een hele mooie onzet is tot de verdere ontwikkeling van het plein. En dat een hele mooie binnenkomst wordt van de Hurdegriep.